Ik ben Teun Hoosmans. Ik ben adviseur contractmanager bij Rijkswaterstaat. Dat houdt in dat je advies geeft aan de contractmanager op alle fronten die te maken hebben met het contract dat je gaat sluiten met een opdrachtnemer. Ik ben op dit moment werkzaam bij een project waarin we een stuk van de A2 opnieuw gaan overlagen. Dit is mijn eerste project bij Rijkswaterstaat, dus op de vraag op welk project ik nu het meest trots ben, kan ik nog geen antwoord geven. Vooralsnog dit project. Ik zou het mooi vinden om straks een keer contractmanager te worden en de verantwoordelijke te worden. Dat is een mogelijkheid, maar je kunt ook in de hele breedte van de organisatie je ontwikkelen. Ik heb in het begin dat ik hier zat al mensen gesproken die hier 30 jaar zaten en dat aangaven dat ze dat juist konden omdat ze continu van functie wisselden. Er zijn op dit moment trouwens ook echt heel veel mensen in mijn levenscategorie aan het aannemen, dus dat is ontzettend leuk. Ja, ik denk dat je bij Rijkswaterstaat zeker wel verantwoordelijkheid krijgt, al vanaf het begin eigenlijk dat je aan de slag gaat. Ik voel de vrijheid om zelf te bepalen wanneer ik werk, wanneer ik wat doe. Dat vind ik heel prettig, je kunt af en toe thuis werken. Ja, ik vind het wel belangrijk dat ik werkzaamheden doe die bijdragen aan de maatschappij. Ik vind het heel cliché om te zeggen, maar zo bracht ik het ook toen ik hier binnenkwam op de vraag van waarom wil je hier komen werken. Ik vind het mooi om Nederland steeds een stukje mooier te maken.